Laten we even de achtergrond correct zetten. De president, ik zag het in de warentijd, de verkeerde manier van mij citeren. Oké. Het gaat erom dat de president verschillende ministers heeft gevraagd om te kijken naar aantal posten om te bezuinigen. En ik heb naar mijn ministerie gekeken en wat mij opviel, de post natuurlijk en de diensten, schoolvervoer en bootvervoer. En daar zijn al een paar jaren zeer veel onregelmatig. Meerdere ministers hebben dat soort zaken gezien. En sommigen hebben werk van gemaakt met de klad of niet. En er is netto resultaat, er is niks gebeurd. Wat we zien is een hele stevig bedrag elke maand wat we moeten fouilleren voor dit soort bedragen. En het is inefficiënte routes, er zijn spookroutes. En dat wordt allemaal in die samenhang. Wat mij opviel is dat bij mijn aankomst als minister ontzettend veel bushouders en mensen buiten me steeds vroegen om routes te creëren. En dat ze op een ongelooflijke, onbeschofte manier worden behandeld door mijn diensten. En ik heb gemeend daar een onderzoek in te stellen op mijn manier. En ik hoef niet met haar te praten of wie dat ook. Ik heb allerlei andere technieken om het onderzoek te leiden. Je weet, ik ben van huis uit wetenschapper en onderzoeker. Dus ik heb genoeg informatie kunnen verzamelen. En die data die ik heb gezien is gewoon schokkend, gewoon op een aantal gebieden. En we zijn dus nu het onderzoek aan het uitvoeren. Nu is het zo dat KLAT heeft eerder een aantal pogingen gedaan. Ik moet nog officieel met ze gaan praten over het hoe en wat. Want ik heb nog een hete aardappel op de tafel daar liggen. Dat is de naschoolse opvang. 90 miljoen corruptie. Die naschoolse opvang? Ja, is nog steeds. Het dossier is niet klaar. Ik hoor dat er iemand het rapport moet klaarmaken. En er moet nu een einde worden gebracht naar richting de PG om dat onderzoek. Maar kijk, het duurt 3 jaar. Dus ik ga een paar voorzorg. Maar het kan niet zo zijn dat 1 of 2 mensen steeds bepalen wie een route krijgt. Ja, en dat gegevens in een laptop zitten van 1 persoon. En het is voor de andere mensen niet beschikbaar. Er is veel sprake van vriendjespolitiek natuurlijk. Afhankelijk van welke politieke kleur op het ministerie zit. En een aantal mensen voelen zich natuurlijk bedreigd. Maar dat is nooit de bedoeling van mij gebeurd. Maar dingen moeten transparant zijn. En dat rapport gaat natuurlijk de richting wijzen van de corruptieve praktijken en de maatregelen die we moeten gaan nemen. En ik ben meer bezig met de maatregelen in de richting van transparant. En als er mensen zijn die natuurlijk bij dat proces betrokken zouden zijn in dat soort processen, dan zullen ze op een speciale traject natuurlijk zullen we dat afbouwen. Maar uit voorzorgsmaatregelen moet je natuurlijk nu kijken, de bestaande ambtenaren die op de dossier zitten moeten of aan de kant even gezet worden om het onderzoek vrij te laten lopen. En dat zijn verantwoordelijkheden van deze minister, geloof ik. Ik ben helemaal niet op jacht op persoonlijke mensen. En zeker niet met de NPS bezig, wordt ook gezegd. Ja, dat zijn in elk geval onzinverhaal. Het gaat erom, is een normale bedrijfsvoering. En als je ontdekt in je bedrijfsvoering dat dingen niet goed gaan, moet je ingrijpen als minister.